Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De ondertekening van een lening van 200 miljoen gulden voor het nieuwe ziekenhuis kan tot een constitutionele crisis leiden. Dat meldt de Extra vandaag. Het zou gaan om het feit dat gouverneur Lucille George Wout niet wil tekenen. De 200 miljoen wordt geleend van lokale banken en is nodig om de totale kosten voor het ziekenhuis te kunnen betalen. Maar volgens haar kan ze het beter niet tekenen en is het teruggestuurd naar de Raad van Ministers. Er is gisteravond weinig duidelijkheid over gegeven. Wellicht dat het in de loop van de dag gaat veranderen, maar het zorgt in ieder geval voor een gespannen verhouding tussen de gouverneur en de regering. Volgens oud-minister-president Ben Whiteman heeft de gouverneur goed gehandeld door niet te tekenen voor de lening. Volgens hem heeft ze op die manier Curaçao behoed voor een vervelende situatie en is het beter als het geld op een andere manier naar voren komt. Dat zei Whiteman gisteravond. Hij denkt zelfs dat er sprake is van achterkamertjes, politiek en vieze spelletjes met de lening en is dan ook blij met de actie van de gouverneur. Curaçao staat niet onder curatele, dat zei minister-president Eugène Ruggenaat gisteren in een nationale rede. Het doel van de rede lijkt te zijn om de mensen op Curaçao een hart onder de riem te steken. Curaçao heeft te maken met een aanwijzing, maar ook met een groeiakkoord, zei minister-president Ruggenaat. Hij gaf aan dat er 180 miljoen op een agressieve manier zal worden geïnvesteerd op Curaçao en op die manier Curaçao vooruit kan komen. Hij gaf daarmee aan dat de negatieve gedachten rond de aanwijzing niet terecht zijn. Minister van Onderwijs Marilyn Alcala-Wallé had gisteren een luisterend oor voor veel oud-studenten die bezig zijn met het afbetalen van hun studieschuld aan DUO en daar vragen over hebben of problemen. Volgens de minister is het in sommige gevallen zo dat mensen te veel terug moeten betalen en daarmee in de financiële problemen komen. Om dat bewezen te krijgen, om dat zwart op wit te hebben, is gevraagd aan studenten om naar een bijeenkomst te komen om met de minister en haar medewerkers over de huidige situatie te praten. Het blijft ongelooflijk wat mensen denken weg te kunnen gooien langs de kant van de weg. In de Extra vandaag foto's vanuit Veres, waarbij iemand een oude koelkast en zijn oude kleren gewoon langs de kant van de weg heeft gegooid, in plaats van het netjes op te laten halen of zelf te bezorgen bij de vuilstortplaats. Er is al eerder gezegd, Curaçao doet het goed op het Little League toernooi. Tijdens de komende halve finale staat Curaçao Pariba tegen Aruba in het veld en Curaçao Pabao tegen Cuba. Waarmee er dus een kans is dat de finale uiteindelijk Curaçao Pariba tegen Curaçao Pabao zou worden. In Nederland wordt ook nog gehonkbald bij het World Port Tournament. Daar gaat het ook goed, maar belangrijk nieuws is ook dat er in 2020, in oktober, ook een World Port Tournament op Curaçao georganiseerd gaat worden. Het levert meer aandacht op voor de sport en natuurlijk extra toerisme. De Wereldgezondheidsorganisatie WHO heeft een noodklok geluid wegens de ebola-epidemie in de Democratische Republiek Congo. De gevreesde virusziekte, die in augustus 2018 de kop opstak in het noordoosten van het Afrikaanse land, is nog lang niet onder controle. Er zijn al ruim 1500 patiënten overleden. Volgens de organisatie is de situatie zo verontrustend dat er alle reden is voor grote internationale bezorgdheid. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.